En die fakkelvakkers in Diepenheim, die noemden Kaag dus heks. En dat is een onderdeel van een hetze tegen Kaag die al vrij lang duurt. Geert Wilders bijvoorbeeld heeft in zijn leven 6 keer het woord heks getweet. 5 van die 6 gingen over Kaag. En de 6e ging over Oz. Geweldige film, geweldig verhaal en vooral geweldige heks. Dus Geert Wilders, die als geen ander weet hoe het is om geen leven te hebben vanwege bedreigingen, is een van de aanstichters van deze hetze tegen Kaag. Ik bedoel, het is al zover dat hij het woord heks niet eens meer nodig heeft. Hier, dit zette hij op TikTok. Kijk eens wat ik voor je heb, lieve Sigrid Kaag. Vlieg voorzichtig, oké? Dit is een soort Hallmark-fascisme, dit. En gisteren bleek dus weer...